Goejoen, welkom bij Friesland Kiest. Vanmiddag wie in Greens het Noordelijke listloekersdebat. 8 listloekers praten daar over zaken die dik Friesland aangaan, als de economie en de krimp. In dit programma zorgen we waarom op die discussie. De hechtepunten in krapjeluren van het Noordelijke listloekersdebat. 2 grote aanwezigen vanmiddag in Greens. De VVD wie er net bij. Listloeker Mark Rutte het al in juni weten dat er geen tijd had voor dit debat. De PVV, Margeert Wilders, docht nooit mooi on regionale debatten. Nou, 2 die dan net mooi doggen, jou plakken 2 oren. De Partij voor de Dieren met Marianne Thieme en het Democratisch Politiek Keerpunt met Hero Brinkman. Goedemiddag, welkom bij het lijsttrekkersdebat van het noorden van de provincies Drenthe, Groningen en Friesland. En we zijn hier bij de Rijksuniversiteit Groningen. Hoe gaat het debat in zijn werk? Hier staan de grote lijsttrekkers. Ik zie alleen Buma nog niet staan, die zit in de file. Of in ieder geval nog onderweg. Hij komt zo. We gaan straks debatteren met de lijsttrekkers van de grote partijen. Maar u ziet ze ook al staan, lijsttrekkers van de kleinere partijen. Ook zij hebben we uitgenodigd. Ook met hen gaan we debatteren. Ja. En we hebben natuurlijk ook vandaag, we beginnen met de actualiteit. En die actualiteit is niet, want we hebben straks pas op tv en nu al hier de cijfers, de peilingen, inclusief de effecten van het Carré-debat van één Vandaag. En kijk eens eventjes aan. De VVD is gestegen met 1 zetel, 34. De PvdA naar 30, niet naast uw schoenen, meneer Samson. De SP van 30 naar 26, PVV 18, 17, D66 14, 12 en het CDA van 13 naar 12. Meneer Roemer, blijft u nog bij ons of gaat u huilen? We gaan van 15 naar 26. Hallo, kom op. Welke partij kan zeggen dat ze zo aan het groeien is? Nee hoor, dat gaat nog helemaal goed komen. We hebben een dip gehad, vooral begin van vorige week. Ik merk dat er ook een behoorlijke stabilisatie is. En dat betekent dat er weer even flink in de stijging is. En daar komen wij boven. Ja. Goed. Meneer Samson, toch zeiden heel veel mensen dat u het gisteravond niet met zoveel soevereiniteit had gedaan als de andere keren. Maar ja, u staat er wel riant voor, hè? Ja, dat zie ik, maar in lijn met wat de heer Roemer zegt. We staan nu op het zetelaantal wat we ook in de Kamer hebben. Dus dat is een mooi aantal en volgens mij kunnen er nog wel een paar bij. Er kunnen nog wel een paar bij. Ja, waar gaat u eindigen? Och, laten we daar geen voorspellingen over doen. Als je dit een week geleden aan mij gevraagd had, had ik er helemaal naast gezeten. Dus dat gaan we zeker niet doen. Nee. Meneer Pechtold, 2 jaar af. Het hoort ook een beetje bij D66. 2 jaar bij, 2 jaar af, 2 jaar bij, 2 jaar af. Is dit een teleurstelling? Kunt u naast de VVD nog 1 partij aannoemen die op winst staat? D66. Ja. En dat staan we heel stabiel de laatste tijd. En 2 eraf. Morgen gaan we weer zorgen dat er weer 2 bij komen. En het liefst uit het noorden. Meneer Buma, welkom. Dank u wel. Ja, we hebben dus de peilingen waar inclusief dus het Carré-debat is meegeteld. Ja. Het CDA 13 was nog niet zo fijn, maar ja 12. Is dat nu het absolute dieptepunt wat u betreft? Nou, ik dacht ik kom wat later binnen, want dan hebben we de peilingen gehad. Ja, maar helaas. Ik maak helaas nog net het staartje mee. Ja, dit gaat niet lukken. U moet er toch even op reageren. Ja. Maar wat Diederik Samsom in een week kan, dat kan ik ook wel in een week. Nou zeg, nou even realistisch. Nee, maar ik kan me voorstellen, u heeft zelf al in een interview gezegd, we moeten ongelooflijk ver nog gaan voordat we uit het dal zijn. Maar komt u ooit nog wel uit het dal? Want het is toch... Ja, zeker. En ik ben heel erg gemotiveerd. Ja, zeker. Of uit het dal? Nou, de vraag was uit het dal, dus daar antwoord ik op. Ik antwoord niet op het handgebaar. Maar zeker, er is veel voor te knokken. En vergeet niet, deze verkiezingen gaan uiteindelijk om ons land en niet om de vraag van iedere dag, wat zijn de peilingen? Ik zie de peilingen, maar ik zie ook de kansen die er zijn. En daar ga ik de komende week voor. Ja, u zegt het al, de politici willen graag praten hoe die inhoud, maar masten toch eerst even hoe de peilings wat zissen. De laatste peilings na het Carré-debat van Justion dus, waarin de VVD nog heel te grutst is, maar de Partij van de Arbeid on een grutte opmars dwaande is. Nou ja, nou wat gepraat over die peilings, dan toch de inhoud als eerste de economie. Angstbeelden bij de mensen thuis is ook het inkomen. En dan zie je ook dat al jarenlang het inkomen bij mensen in Noord-Nederland ver achterloopt bij mensen in de rest van het land. Hoe krijg je die inkomensverschillen, hoe krijg je dat groot, meneer Pechtold? Nou, dat krijg je ook door te zorgen dat werkgelegenheid groter is, want dat zijn gemiddelde. Maar ja, realiseer je ook dat het voordeel is dat huizenprijzen hier aantrekkelijker zijn dan elders in het land. Maar ja, je raakt je huis misschien ook heel moeilijk kwijt.
Dat klopt, maar dat is in de rest van het land. Bij mij in Wageningen, zo'n overzichtelijk stadje, staan 600 woningen te koop. En toen ik er in 2003 een huis probeerde te krijgen, moest je ze ongeveer blind bieden, want anders kon je het niet krijgen. Dat zijn bewegingen waar wij als politici voor verantwoordelijk zijn. En ik vind dat de komende jaren, met name het noorden, wat dat betreft zie ik de uitdaging in de kracht, maar ook de bedreigingen, we gaan het dadelijk over krimp hebben. Concreet. Wat ik zeg, als je werkgelegenheid creëert, en dat geldt voor het hele land, als je zorgt dat arbeidsomstandigheden zo zijn dat mensen snel een baan kunnen krijgen, we kunnen niet de salaris in het noorden gaan verhogen, we kunnen wel zorgen dat hier de economie goed draait. Meneer Samson? Ja, ik zie overigens wel dat het noorden langzaam een inhaalslag maakt, maar de verschillen zijn nog steeds groot. Ik denk dat die inhaalslag echter heel snel gemaakt kan worden en sterker nog, dat het noorden een voorsprong kan nemen. Als je zou inzetten op energie als de toekomst en de bedrijvigheid die daarbij hoort, dan heb je als noorden, en het woord is vaak gevallen in deze campagne, een banenkampioen. Omdat je dan bedrijven hier kunt vestigen, die kunnen profiteren van alle innovatie die hier de afgelopen jaren is gepleegd. En die het exportproduct voor Nederland kunnen maken, namelijk duurzame technologie, waar straks de hele wereld behoefte aan heeft. Even terug naar dat inkomensverschil. Als we die missie als noorden hier neerleggen, en het noorden heeft dat zelf al een tijdje gedaan. Ik ben van harte bereid om dat vanuit welke plek in Den Haag dan ook te ondersteunen. Dan wordt het noorden een banenkampioen. Ja, van harte bereid om te ondersteunen. Wat hoort daarbij dan? Nou, ik weet nog niet precies welke plek we in Den Haag allemaal in gaan nemen. Daar gaat de kiezer ook over. Maar daar hoort bijvoorbeeld bij dat je de ontwikkelingen rond groen gas, die hier spectaculair gaan, dat je die extra stimuleert. Dat je de ontwikkelingen rond zoetzoutwaterenergie, die osmose-energie die prachtig op de Afsluitdijk gemaakt kan worden, dat je die extra stimuleert. Zo krijg je exportproducten die het noorden maakt en waar het noorden aan verdient. Buma, extra stimulering wordt hier gezegd. Ja, alleen stimuleren is het niet. Natuurlijk kan je met stimulering aan het komen. Maar mensen doen al heel veel zelf. En bijvoorbeeld biogas is een voorbeeld. Maar er is veel meer in het noorden. Ik vind wel, we moeten ook eerlijk zijn. Dat alleen is het absoluut niet. Want wat is het eerlijke verhaal? Dat het altijd een mix zal zijn van soorten energie. In het noorden hebben we natuurlijk het gas. Ja, we gaan het nu heel erg over energie hebben. Daar gaan we het straks over hebben. We hebben het over de inkomensverschillen. Hè? Ja, nee, dat dacht ik ook. Maar toen gingen we ineens weer over de bio. De economie en banen zijn de beste motor om inkomens op te krikken. Maar goed. Ik ga toch door met wat ik zei. Dus als je investeert. Het ging even over het investeren. Investeren alleen is niet genoeg. Inkomensverschillen was uw eerdere punt. Dat werd via een omweg ineens energie. Nou ja, laat het duidelijk zijn. We hoeven de inkomensverschillen helemaal niet te vergroten in het land, zoals bijvoorbeeld de VVD doet, om meer werk te krijgen. We moeten wel zorgen dat werk aantrekkelijk is. En dat kan. Een eenvoudiger belastingstelsel, wij noemen dat een vlaktax, maakt dat veel meer mensen een baan zullen krijgen. En het belangrijkste in het noorden is werk. Koopkracht is één, maar dan praten we over en dat wilt u via lastenverlichting bereiken? Bijvoorbeeld. Ziet u daar ook iets in, lastenverlichting? Nou, in ieder geval voor heel veel gewone mensen, die zouden daar heel blij mee zijn als ze zien dat ze volgend jaar meer forensentax moeten betalen. Maar daar creëer je misschien geen banen mee. Nee, maar dan moet je vooral de BTW gaan verhogen. Daar creëer je banen mee. Nee, kijk, in zijn algemeenheid zijn wij natuurlijk de partij die de inkomensverschillen kleiner maakt. Dus je vraagt dat bij mij natuurlijk naar de bekende weg. Nee, maar ik ga ervan uit dat Buma zich richt op ondernemers in dit geval. Zeker. En voor het midden- en kleinbedrijf hebben wij ook al als geen ander een enorm banenplan en een enorm plan om het midden- en kleinbedrijf. Want daar werken toch de meeste mensen, om het vooral voor die categorie mensen echt te gaan verbeteren. En wat Samson zei, dat is natuurlijk waar. Ik zie dat heel veel regio's tot een jaar of 10, 15 geleden vooral zoiets hadden van oh, en wij zijn zielig en wij zijn Calimero. Dat is omgeslagen, niet alleen in Groningen, ook in andere delen van het land. Doordat zij echt iets hebben uitgezocht waarop zij excelleren. Ja. En dat is inderdaad in Groningen de energiesector. Je ziet het in Friesland bij het water. En dat wilt u voortzetten? Bij DSM, je ziet het in Brabant. En daar ligt de kracht van de regio en daar liggen ook de kansen. En dan krijg je dat probleem ook een stuk kleiner wordt. Maar ik vind dat we gewoon de komende periode gewoon het land in de breedte mee moeten nemen. Er zijn hier hele specifieke problemen. En daar moeten we dan ook in gaan investeren. Zorgen dat die werkgelegenheid hier op orde komt. En dan kun je met groene banen heel doen. Kan dat nog teruggedraaid worden daar in Drenthe? Dat die daar gewoon blijven? Ja, ik maak me ook zorgen niet alleen om die rijksdiensten. Maar als ik zie dat er partijen zijn die zo stevig op defensie gaan bezuinigen. Dan denk ik, hoe zal het gaan met vliegbasis Leeuwarden? Of hoe zal het gaan met de kazerne in Assen? Prachtig als de heer Roemer net ook voor werkgelegenheid pleit. Maar die bezuinigingen
bezuinigt volgens mij het meest op defensie. En dat zijn hele belangrijke banen met alles wat er nog een keer achter zit in dit gebied. Dus de politiek kan zeker wat. Volg ze, wat ze gedaan hebben. Volg ze ook als het gaat om hun plannen. Nogmaals, het noorden hoort er wat mij betreft volledig bij. Ja. Mevrouw Sap, de jeugdwerkloosheid, daar ging het ook over in het filmpje. En dat is toch iets wat u al een zeer grote zorgen moet baren. Hè? Dat net zoals in Spanje en Griekenland zo meteen ook misschien de generatie is die vrij kansloos dreigt te worden. Ja, natuurlijk. Dat is een hele grote zorg. Jongeren zijn de toekomst en jongeren moeten dus kansen krijgen in plaats van werkeloos thuis zitten. Ja, maar wat hebben jongeren buiten de Randstad van kansen dan? Nou ja, wat je moet doen is dus toch echt inzetten op investeren in een eerlijke en groene economie voor de toekomst die weer nieuwe banen gaat opleveren. Veel nieuwe banen. Doordat je ook zorgt dat de belastingen op lager betaald werk veel lager worden. Dat is één. Maar ik denk dat je in deze regio ook met name ziet dat je ook gewoon moet investeren in een sterk Europa. Kijk, want wat deze regio nog aan ontwikkeling en een perspectief heeft gehad de afgelopen jaren, onder andere ook de Energy Valley, kwam vaak ook uit gelden van Europa. Dus als Nederland zich tegen Europa keert, zal het noorden als een van de eerste daar de dupe van zijn. Wij hebben een oplossing. En die oplossing die snijdt eigenlijk het mes aan twee kanten. En dat is de bouwsector. Traditioneel is Oost-Nederland en Noord-Nederland. Maar meneer Brinkman, er wordt helemaal niet meer gebouwd. Nee, maar die mensen die hier in die bouwsector werken, die gaan wel allemaal naar het westen toe elke ochtend in een busje om daar die paar bouwprojecten die we daar nog hebben, om daar hun geld mee te verdienen. En wat wij moeten doen is ten eerste die bouwsector ongelooflijk stimuleren. We moeten het BTW verlagen van 19 naar 6%. En er is nog een heel belangrijk facet, mevrouw van Scherrenburger, dat wil ik toch even vertellen. Dat is Europa. Europa heeft ervoor gezorgd dat er uit Oost-Europa ongeveer 130.000 bouwvakkers voor een habbekrats hier per uur gaan werken. Er zijn gewoon ontzettend veel mensen in de bouw uit Oost-Europa. En ik ga niet zeggen dat we dat niet willen hebben. Dat zijn regels die hebben we afgesproken. Dat is allemaal prima. Maar die werken hier voor €3 per uur. En dat is een schande. Daarmee worden onze eigen werknemers uit de markt geconcurreerd. Nee, ik denk dat het belangrijk is om natuurlijk ook de jeugd juist in deze regio te houden. En om dan ook aan te sluiten bij de noden om juist kunnen blijven bouwen. Zou het geweldig zijn als de regelgeving zo wordt aangepast dat je op je eigen erf ook kunt bouwen. Dat je ook kunt bouwen aan meer generatiewoningen. Op die manier vitaliseer je echt het platteland. Zorg je ervoor dat de groene ruimte hier wel onaangetast blijft. Maar zorg je ook voor een enorme economische ontwikkeling juist hier. Want mensen zullen uit het ontpotten eigenlijk van hun spaargeld, kunnen ze juist zorgen dat ze op hun erf een extra woning kunnen bouwen. De lietse partijen hebben dus al goede concrete voorbeelden van hoe de economie in het noorden beter werken. Maar het draait al om het behoud en creëren van werkgelegenheid. Banen dus. En als we de discussie goed jaren, dan het Friesland en ik het noorden vooral kansen op het meet van duurzame energie. Maar jonge kansen binnen zelf ook bedreigings. Liek als de krimp op het platteland. In Slochteren boorde men nog een schatkamer van de natuur aan. Met meer dan 1000 miljard kubieke meter gas werd het land van de klei Europa's rijkste gasprovincie. Was dat maar waar? Noord-Nederland krijgt een marginaal deel van die opgepompte miljarden. Die gaan richting Randstad, het kloppend hart van de BV Holland. Waar mensen en bedrijven zich vestigen, wat blijft groeien. Zodat in bijvoorbeeld Noord-Nederland de bevolking krimpt. Scholen in de dorpen noodgedwongen moeten sluiten. Ziekenhuiszorg steeds meer op één plek is samengebald. Met alle ongemakken van dien. En zo zal het doorgaan. Totdat wat eigenlijk? En is dat wat u wilt? Ja, is dat wat u wilt? Want een vriend van mij woont in Winschoten. Daar is nu nog een ziekenhuis. Maar voor hoe lang nog? Meneer Buma, wat kunt u tegen die vriend van mij zeggen? Als hij in de toekomst een been breekt of wat dan ook, waar moet hij naartoe? Ja, krimp gaat voorkomen, dat kan best wel. Want de krimpgebieden zijn vaak ook wel de mooiste gebieden in het land. Mensen willen er wel wonen, maar moet wel een toekomst zijn. Scholen wordt hier terecht genoemd. U noemt ook terecht zorg. Als het dus gaat om zorg, zeg ik wat je dichterbij kan brengen, is bijvoorbeeld de verpleegkundige, de huisarts. De ziekenhuizen, dat wordt een ander verhaal. Het zal zeker zo zijn, en dat mooie verhaal ga ik niet vertellen, dat je alle topzorg in Winschoten kan houden. Maar je kan wel zorgen dat de topzorg er is in Nederland. En de goede zorg die je nodig hebt, zoals dat heet, de eerste lijn,
Dichtbij en voor iedereen bereikbaar. En nogmaals, maar antwoord op scholen. de vraag is dus minder ziekenhuizen uiteindelijk toch in die krimpgebieden? Nee, overal in Nederland. Overal in Nederland zullen ziekenhuizen zich specialiseren. Maar de zorg dichtbij, de huisartsenzorg en met name verpleegkundigen kunnen we echt dichterbij houden, ook in de krimpgebieden. Meneer Samson, wat is een redelijke tijd dan als je er naartoe moet met je auto? Oh, daar zijn allerlei aanrijdtijden voor bedacht. Ik geloof dat het 15 minuten is voor een ambulance. En als je het echt... maar bij een heupje is het natuurlijk wel even wat anders dan bij een hartaanval. Maar die aanrijdtijden die zijn er en die moeten we ook vasthouden. Ik ben het met de heer Buma eens. Je kunt niet de topzorg tot in elke plaats in Nederland organiseren. Dat moet je juist enigszins concentreren, omdat dan de beste zorg wordt geleverd. Je kunt wel huisartsen veel beter toerusten. Ook extra investeren in die huisartsenpraktijken. Dan heeft het al bijna 1,5ste lijns. Dan worden er al kleine ziekenhuisjes. Maar u gaat nu naar de laagdrempelige zorg. Ik had het over de ziekenhuizen natuurlijk. Ja. En veel ziekenhuizen in Noord-Nederland worden bedreigd. Die discussie staat echt een beetje los van krimp. Hij wordt door krimp misschien een beetje aangejaagd. Maar de discussie staat los van krimp. Omdat we in dit land ziekenhuizen op een andere manier moeten gaan organiseren. Wat betreft krimp, dan hakt het er vooral in als het gaat om schooltjes en onderwijs en dingen als bibliotheken, gewoon publieke voorzieningen. Maar ik wil het even bij de zorg houden, want ook dat is een probleem. Meneer Roemer, heeft het te maken met de marktwerking? Ja, daar heeft het zeker mee te maken. Wat we daar ook gezien hebben met onderwijs, schaalvergroting en schaalvergroting, zie je dat ook. Ja. Dan zie je dus ook dat er nu veel te veel streekziekenhuizen gesloten gaan worden. En dat hoeft helemaal niet. Ik woon zelf in een plaats waar we ook een streekziekenhuis hebben. Die nota bene zelfs nog vernieuwd is. Die een hele intensieve samenwerking heeft met het Radboud Universitair Ziekenhuis in Nijmegen. Waardoor je de ziekenhuiszorg voor wat er van belang is in een streek uitstekend kunt behouden. Met andere woorden, u zegt, we kunnen dat best oplossen. En meer gaan samenwerken. Ja, we kunnen het best oplossen, zegt meneer Roemer. Ja, als we niet inderdaad direct in één van de zaken van de krimp schieten. Wat zo belangrijk is dat we nu zien dat we de afgelopen 20 jaar beleid hebben gehad voor de grote steden, voor de achterstandswijken. En dat je nu ziet dat we een ander deel vergeten zijn. En dat is krimp. Ik was in Zeeland, ben nu hier. Op veel plekken in het land kom je tegen. En ik vind dat we een minister dadelijk nodig hebben die infrastructuur doet. Die ook krimp als een belangrijke portefeuille krijgt. Maar dat betekent wel dat we niet vanuit Den Haag gaan bedenken hoe we dat met die school, die zorg en al die zaken gaan regelen. Maar dat provincies en regio's zelf gaan formuleren. Wat vinden wij belangrijker? En dan is de keuze inderdaad overal een schooltje, maar kwalitatief laag. Of meer gecentreerd en beter vervoer. En we zitten nu nog in de fase waar het een uitdaging is. Maar nog even naar wat Roemer zegt, want hij zegt van ja, dat zit in de marktwerking. Als je het anders gaat organiseren. U legde hem de bal voor. U legde hem de bal voor en het woord marktwerking, dan zegt Roemer gelijk ja, hè? Dat is prima. In dit geval zit het niet in marktwerking. U zegt dat het niet in marktwerking is. Ook wij willen de marktwerking uit die zorg verwijderen. Ik wil juist de best mogelijke zorg plannen in dit land. En dat betekent dat je begint met zoveel mogelijk eerste lijn zorg. Huisartsen en wijkverpleegkundigen. En dat je vervolgens kijkt waar kun je en op welke plekken kun je de beste ziekenhuizen hebben. Tot en met die academische medische centra waar we er een paar van in dit land hebben. Dat heet gewoon planning. En daar kun je over van mening verschillen over hoeveel grote ziekenhuizen je in Winschoten kwijt wilt. Maar uiteindelijk heeft dat niets met marktwerking. Dus moeten we als politici, als iemand vraagt in zo'n regio, wat doe je dan met het ziekenhuis in Winschoten? Ik leg vaak de vraag terug. Wat wil je nou als je de eerste lijn nodig hebt, een gebroken been, kan op heel veel plekken. Maar als je kanker hebt, dan weet je toch dat je in de regio goed behandeld kan worden. Maar dat je als je een arts hebt die het diverse malen per maand tegenkomt, jouw soort kanker, dat je dan toch beter in Rotterdam, in Amsterdam en nog een paar centra bent. En laten we dat nou eens een keer eerlijk zeggen, dat je dan niet in een streekziekenhuis moet blijven hangen, maar dat je zo snel mogelijk moet zorgen. Ik ga eerst naar Buma en dan weer naar Eerst naar Buma. Want we hebben het nu over de zorg, maar school ga je iedere dag naartoe. En de heer Pechtold die zegt net, laat die scholen maar fuseren op het platteland. Maar dat betekent zo dat je dus 10 kilometer verder moet fietsen langs die gevaarlijke wegen naar je lagere school. Het CDA is bereid te investeren in kleine scholen, omdat een kleine gemeenschap vaak begint bij die school. Wat is dan klein? De norm gaat niet naar beneden, maar je ziet nu al, ik was in Brabant, dat bij 68 leerlingen al het bestuur zegt laten we maar gaan fuseren. Ja. Nee dus.
Want die gemeenschap die blijft overeind door die school. Niet gaan fuseren, kleine scholen en u hebben een kans. garandeert dan dat de kwaliteit op een gegeven moment ook nog goed is. Wat een probleem is, ook in krimpregio's. Laten we daar nou gewoon eens eerlijk over zijn. Is dat het opleidingsniveau laag is. Ja. En we weten allemaal dat u kunt nu wel die dorpskern zeggen... we houden je schooltje. Maar als daardoor de leraar het minder aantrekkelijk vindt om te werken... heb je een minder goede leraar. Ik heb dan liever dat we tegen die mensen zeggen... ja, we gaan maatwerk voor je leveren, maar we zorgen dat dan het vervoer beter is. Maar we gaan niet op de kwaliteit van onderwijs inleveren vanwege de emotie van het dorpsschooltje. Dit vergt een investering die wij inderdaad bereid zijn te doen. Dat vergt een investering om die scholen kwalitatief op orde te houden. Omdat we het zo belangrijk vinden dat die kleine gemeenschap zijn gemeenschap blijft. Met die school Laat u daar nou net 0 voor op uw begroting hebben, want waar, de onderwijsbegroting van het CDA is 0 erbij. Ja, we kunnen gaan stuiteren daarover, meneer Pechtold. Maar we hebben 100 miljoen inderdaad wat we gaan investeren in scholen in deze gebieden. We gaan zien waar u dat dan daar vandaan haalt. We gaan even naar meneer Roemer, want waar staat u als het gaat over het onderwijs? Ik wil één ding even terugpakken en dan kom ik heel graag op onderwijs. Met liefde en plezier. We hebben het hier in Drenthe bijvoorbeeld ook gehad, waar kraamafdelingen gesloten gaan worden, terwijl zelfs het verplegend personeel en de specialisten met alternatieve plannen komen om het betaalbaar en open te houden in de regio. En dan nog wordt vanuit bestuurslagenniveau gezegd, we gaan het toch sluiten. Dat punt heeft u nog even gemaakt dus over de zorg. Ik wil nu nog in de zorg op mag nu naar het onderwijs in de regio. We gingen inmiddels door naar het onderwijs, want dat was inderdaad al een beetje overgenomen. Het onderwijs. Lekker doen, Pechtold. Het onderwijs. Ja, een beetje trouwens. Ja, je zit graag uit te dagen. Dat mag, daar hebben we een campagne voor. Ja. Uw vraag op het onderwijs. Het onderwijs. Nou, er werd hier gesproken dat je dus niet al die scholen open kunt houden. En dat je daar dus ook, daar komt hij weer, het eerlijke verhaal moet vertellen. Ja, het eerlijke verhaal is inderdaad dat sommige partijen heel erg lang blijven hangen in schaalvergroting. Je hebt natuurlijk altijd een ondergrens. Er zijn altijd, op een gegeven moment, we hebben vorige week of 2 weken terug op televisie nog een keer gezien dat de laatste 3 kinderen afscheid namen. Natuurlijk is er een ondergrens. Wat je moet voorkomen is dat je in die regio's natuurlijk iedereen laat vertrekken en dat je geen alternatief hebt om mensen om zich daar te vestigen. Dat er werk is voor jongeren. Dat je een regio aantrekkelijk maakt, dat die jongeren ook in een buurt blijven. Ja. En laat vooral zorgen dat we, als het op middelbare schoolniveau is, dat we zoveel mogelijk proberen om die kleinschalige scholen open te houden. Kleinschaligheid wilt u overeind houden, dat is duidelijk. Meneer Samson krijgt nu de beurt. Ja, maar ik vind dat de scholen moeten kunnen fuseren, ook als ze weer verschillende denominaties hebben, wat in dit land altijd heel ingewikkeld is. Maar volgens mij moet je gewoon ook een katholieke en een protestantse school bij elkaar kunnen laten komen om de school te redden. Ja. Maar u zei net, meneer Buma, dat we krimp niet dat we het wel kunnen tegenhouden. Het eerlijke verhaal is dat je krimp niet kan tegenhouden. Je kunt wel zorgen dat de gevolgen van krimp, en die spelen dan de komende 30, 40 jaar, dat je die zoveel mogelijk dempt. En daarvoor kun je investeren. Je kunt rijksdiensten hier langer houden om werkgelegenheid hier te houden. Je kunt investeren in dorps- en stadsvernieuwingsfondsen. Daar hebben wij 100 miljoen voor beschikbaar. Maar ik wil even terug naar het punt wat u net zei over die scholen. Want u zei van scholen samenvoegen in allerlei kleinere dorpen. Wil ik even de reactie van meneer Buma op. Ja, dat zijn zeker mogelijkheden. Tuurlijk. Ook verschillende geloofsovertuigingen? Dat krimp niet tegen te gaan zou zijn. Ik ben net in Midden-Limburg geweest. Ja, het kan wel. Maar je moet wel de mogelijkheden bieden om er ook aantrekkelijk te kunnen wonen. Heel veel mensen willen uit de steden, zeg ik tegen D66. Maar reageert u nog even op het punt om scholen samen te voegen? Dan moet je het leefbaar houden, dan moet je de kansen bieden. Maar reageert u nog even op het punt om scholen samen te voegen? Ook van verschillende geloofsovertuigingen? Tuurlijk. Daar staat u achter. Gebeurt ook, ja zeker. En we zijn aan het einde van dit debat gekomen. Dank u allemaal voor uw komst hier naartoe. En veel succes verder in de campagne, want hij is nog niet afgelopen. Zo is dat. Dank u wel. Heel leuk. We kennen dus een soort cijfer over krimp op het platteland, maar echt concrete oplossingsoverdragen bloot moeilijk, zei we van alle politieke partijen. Ontsaf hier deze uitsturing van Friesland kiest. Morgen weer de weer, met een nijdebat, dan met Frieske kandidaten, Kamerleden en kandidaat-Kamerleden. Het debat is dus morgen om 20:05. Van nu zeg ik jou dank voor het zien, een goede joen en hopelijk ontmoet.